Goeie Joen, een week lang hebben wij met elkaar uit op Oerol West. Het is een mooie week geweest, met soort wien, met roin, met zinnen, maar ook met theater, beeldje in de kunst en muziek. En nieuwsgierige mensen. Joen, dan zullen we eventjes waarom zien naar wat we dienen hebben. We beginnen met theaterdirecteur Stef Aversaat van de Levij van Drachten. Hij vliegt van de ene voorstelling naar de oren. En Annette Huisman die ging met hem mooi naar 2 Belgische voorstellingen. Ja, dit is het werkje. Oerol is België, hè? Ja, dat gaat net. Hoi. Ja, prachtig weer toch? Wat willen we nog meer? Dan is het op een fiets Oerol bedel. Ja, dat is toch Oerol. Heerlijk op de fiets. Nou. Maar wel uit nou vooral die belangstelling is dat van, ik ben de directeur van de Schouwburg en ik zeg wat ik nou dagelijks bij mij boeken ken. Of juist van wat vind ik zelf boeiend. Wat is de reden van die kar? Allebei. Ik ben natuurlijk een ontzettende liefhebber. En ten tweede, we hebben ook een festival, Simmerdijs. Laatste weekend van juni trouwens in Drachten. En heel veel zaken zijn natuurlijk op locatie gemaakt in Oerol. Dus dat kun je niet altijd meteen in de Schouwburg neerzetten. Maar ja, zeker. Er zijn groepen die we ook in de Schouwburg hebben geprogrammeerd. Onder andere hier de remake van Radijs, die ik nu ga zien straks. En verder is het natuurlijk als professional op de hoogte blijven van wat er gebeurt. Er zijn altijd veel jonge makers. Oerol is ook trendsettend. Mooi hè? Houd je touwtje theater. Ja. Het Alibi-collectief uit België speelt een remake van een romrofte voorstelling van theatergroep Radijs. Ooit een favoriet van Stef Aversaat. Op een bouwplaats hebben de apparaten het zwart zezen. Van werkje komt net volle. Altijd werken zoals het hoort. En ik zingen! Ga je ze programmeren? Nou, dan moet er nog wel wat gebeuren nu. Met deze jonge honden nu, die jonge generatie dan. Misschien als die 10 minuten korter is. Maar we moeten terug, want er is een vol programma. Met Stef Aversaat ben ik op de Noordzwaarder op het westelijke punt van Skielge voor de Vlaamse voorstelling Terminator-trilogie. Gisteren was het ook niet doorgaan vanwege de wind. Hè? Er was een hele harde wind. Het is nu heel rustig. Valt mij eigenlijk wel mee, Ja. toch? Maar ik heb wel een hele van klinken. Ja, nee. Nodig denk ik straks. Dus voorstelling van FC Bergman. Waarom was die erin, hè? Nou, ik heb hele goede verhalen van ze gehoord. Ik heb ze zelf nog niet gezien. Het zijn jonge Vlaamse theatermakers die heel specifiek uitgaan van het beeld. Tjenoer een mierskip van op het eer slagge moderne burgers stiert een eenling. Hij is ingevjocht maar ja, het leven zelfs. De beelden die speler en regisseur Stef Aerts maakt in deze oneindig wiede ruimte binnen poëtisch, dreamheftig, maar tiegerkrachtig. Het lied te een onvermijdelijk eind dat je bij de straat griept. It must be nice to disappear, to have a vanishing act, to always be looking forward and never looking back. Nou, dat doe je alleen maar heel doors. Ja, dit was indrukwekkend. Dit was heftig. Into a mist with a young lady on your arm. Maar daar gaat hij. Ja, maar dat is toch ontzettend dreigend. Dat is toch ook, dat is de dood zelf een bewijs die daar aankomt. Hij besloept die nou, ja. Maar nou vreeg ik er weer. Kist je wat mooi? In Drachten! Nee, deze plek dit is gemaakt voor deze plek, vind ik. En ik zou best een groep eens een keer willen uitnodigen, maak iets nieuws in Drachten. En, Dankjewel dat je me meegenomen hebt naar deze voorstelling. Graag gedaan.
Theater wie ik en die maken een voorstelling onder regie van Henk Zwart van Jedder Suver Nuver. De wienmeisken die konden net zo hele volle mooi, maar er wien ik een hele soort die vonden het prachtig. Ja, er is deze keer echt gekozen om het liedje te maken en om echt weer een locatievoorstelling te maken in plaats van theater op locatie. Dus de voorstelling is hier heel maken en ja, het Sint-Wurg kent dat net meer, maar dat is dan hoe gruwelijk uitpakt met effecten en dat soort dingen en grote dingen. Dus daar is gewoon geen geld meer voor. Het is een dag uit het leven van die meesken. Die via net specifiek beneemt binnen wat voor mensen het binnen. Ja, we gaan vanaf het begin zijn de kerst van die meesten zien dat ze hier al heel lang waaien. Dat wie eigenlijk het gegeven. Meestal die verwachting van theater, misschien ik spektakel of grote stikken of drama's. En ja, je zult meestal voortrennen. Ja. Hoe slim is dat? Dat is heel net slim. Het oeralpubliek is zo ongelooflijk breed. De kerst nooit voor alle publieks is maar de ideale voorstelling maatje. Ik zelf hoor heel erg van dit soort theater. En ik had het gevoel, of ik weet eigenlijk wel zeker, dat oeral ik heel graag wil is, maar dat er weer meer voorstellingen komen die punt 1 op locatie maken worden, die echt de locatie als uitgangspunt nemen. En punt 2, dat het net al je hapkleren brokken binnen, zeg maar. Dat is de laadje van maken en best voort en het is kleer. Dan rennen je meestal leuk voort, maar ik weet dat die binnen Joon, het speelt van Joon nog te rollen. Ik vond het wel te voorspelbaar. Ik heb vrij veel gezien op Oerol en zeker als er zo'n grote afstand tussen zit, dan kan je al een beetje bedenken wat er gaat gebeuren. Ja, zou ook wel iemand doodgaan, dat is dan ook zo. En dat is dan een ritueeltje, ja, dan komt ze terug en dan is het klaar. Wat vond jij? Ja, nee, dat ben ik wel met je eens. Ja? Toen ze met de muziek begonnen dacht ik, dat is mooi. Nu wordt de stemming wat meer neergezet. Anders was het een beetje toch wel wat saai af en toe. Ja. Ik zie een heel soort voorstelling en ik denk, ja, die staan de bosranen aan, maar ze doen er verder niks mee. Dat zie ik wel in steden waar ze kennen. Ja, dat zie je wel waar ze kennen. Nou, dit kan absoluut net binnen. Ik vond het briljant. Ik vond het heel erg leuk. Ja. Waarom? Nou, ik vond het verrassend. Ik vond het mooi gestileerd. Maar ik heb ook echt gelachen. Dat vind ik ook wel leuk. En ja, het paste zo bij de omgeving. Dat vond ik ook goed gedaan. Dat je even op een gegeven moment niet meer wist wat is nou echt en wat is nou niet echt. En ik vond hun mimiek prachtig. Dus de manier waarop ze naar ons keken en de meligheid die in die koppen, dat vond ik echt te gek. Ja, ja en heel mooi, heel goed uitgevoerd. Ja. Dus ik moest even nadenken wat ik ervan vond. En de conclusie is dat ik het echt heel leuk vond. Ja. En ik heb jou ook wel horen lachen. Ja, ik vond het schitterend. Ja? Ja, ik vond het echt geweldig. Ja, een mooie combinatie van en serieus en humor en het alle leuke scènes. Ik heb me echt bescheurd. Ik vond het een goede voorstelling. Ik ben blij dat ik hier was. Ja. Wat zou je graag hadden dat de mensen hiervan denken? De Justerien die zei van, die vond het een onthaastingsvoorstelling. En ik heb van meerdere mensen die zeiden van ja, die titel die klopt heel erg, want ze hebben heel erg het gevoel dat ze hier winnen. Wij vregen actrice Martje Wittermans wat zij graag mooi heen wou. Zij zocht een voorstelling uit met kickboxers. De kickboxers van Rotterdam-Zuid speel je in een voorstelling van het Rood Theater. Actrice Martje Wittermans nam je mee. Ze stier verliezen hier op Oerol in een stuk theater met haar heid, Joop Wittermans. Ik moest graag deze voorstelling zien. Dat we daar vregen van, waar is het heen? Ja. Waarom ben je zo benieuwd naar? Omdat ik ontzettend fan ben van Jetse. Jetse Batelaar, die volg ik eigenlijk wel. Met de voorstelling die hij maakt. Dus de regisseur, hè? Ja, de regisseur. En omdat het zijn geen acteurs. Dus ik ben heel erg benieuwd wat hij gedaan heeft met deze kickboxers. Hoe hij hier een voorstelling van heeft gemaakt. Dus ik ben zeer nieuwsgierig wat daaruit komt. En dat doet Jets altijd. Die is een beetje op het randje van
toneel, niet toneel, die laat de maatschappij zien. En die echte maatschappij zien, dat vind ik heel boeiend. Wow, het is toch te gek, kijk dat nou. Ja, dit is Mats, broer van Margje. Hoi. Ik acteur. Is het ook kickboksen? Ja, Lies Bietje. Lies Bietje? Lies Bietje, ja. ja. Nou, hij is dus net een voorstelling op Oerol. Wat is het volgende verhaal? We gaan met z'n drieën toneel. Mats, ik en Joop. Dus hard werk. Ja, vader, dochter en zoon. En broer en zus. Wij met z'n drieën gaan de planken op. Een familiedrama. Ja, heel leuk. 9 en 10 november in de Lawei, première. Dus kom kijken. Kom kijken, ja. Goedenavond. Het begint al tige bevreemdend. Goedenavond. En dan? Een soort burgertruttige scène bij de bakker. Nee, maar het brood is al gereserveerd. En bij de dokter. Hallo, ik had een afspraak bij dokter Panzo. Mag ik even kijken? Ja. Doet u uw shirt maar uit en uw broek mag aan blijven. En een douche. Wat de jongens ik doggen, maar vooral hoe ze het doggen, werkt het publiek ongenadig op een lachspieren. In de taaiefter stellen ze haar voor als hege ambtenars, maar de bijpassende cultuur. Zijn er nog opmerkingen naar aanleiding van de notulen? Nee, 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 nee. Of ja. De vergadering neemt dan ondanks de bitterballen een onverwachte wending, maar de ontboezemings van de voorzitter. Nee, is het meestal alleen aan een tafeltje voor twee. Dat vind ik heel droevig om te horen. Meneer van Kemenade, want u bent een heel mooi mens. Voorzitter, kunnen we nu door? Dit overschrijdt voor mij een grens. Nou, Margje. Oh, geweldig. Ja, hè? Ja. Daar zijn we mooi gestonken. Ja, wij hebben hier een totaal op verkeerde voet. Oh, fantastisch. Wij helemaal met die warming-up. Oh, wat gaaf en agressief. En oh, wat gaat het hard tekeer. Geweldig. Ik vind het helemaal super. Ik hou van ze. Ik vind jullie zo lief. Ik hou... Maar het publiek, echt, het publiek gaat zo van jullie houden. Maar was direct het idee van Jetse van, hé jongens, we gaan het helemaal omkeren? Of is dat in het proces ontstaan? Dat is in het proces ontstaan. Ja. Dat is meer eigenlijk in de pauze ontstaan toen we aan het repeteren waren. Want toen kwamen wij... met dansjes. Ja, met dansjes en muziek. Zo zijn we gaan zingen. En toen heeft hij dat zeg maar min of meer erin gebracht. En zo hebben we samen het gemaakt, zeg maar. Petje af. De Schelling is voor ons best wel heel ver. Maar is het zwaarder dan een wedstrijd? Ja, twee keer per dag optreden. Ja? Heen en weer fietsen. De wind, we zijn het wind niet gewend. Het is ander klimaat hier zo. Heel veel jongens hebben hooikoorts. Hooikoorts, niet ziek. We zijn ook gewend in t-shirts te lopen. Hé, maar wat vinden jullie eigen vrienden van het stuk? Ja, ik vind het echt heel leuk. Ja. Al die jongens die hebben afgehaakt, die willen allemaal weer terug. Is het te laat? Ja, familie en vrienden die allemaal. Maar in het begin niet, of wel? In het begin niet. Nee, sommigen die zijn afgehaakt, die willen nog steeds weer terug. Die willen gewoon terug. Ja, dat dacht ik. We zijn al zo ver, we hebben al zoveel optredens gedaan. Hadden we nooit verwacht.
Architect Nienke Sjoekema is ik een trouwe bezieker van Oeral. En met haar gingen we weer bij een paar tijdelijke bouwwerken los. Want nevens haar het de tijdelijke bouw in de toekomst. Zit er wat bij van familie? Was het nog echt zien was? Nou, waar ik heel graag heen wil is Nieuw Skitteren. We bouwen heel vaak voor de eeuwigheid. En tegenwoordig hoeft dat helemaal net. Onze verlangens en onze wensen die verhoren zo snel de laatste tijd. Dus ik vind het vol interessanter om voor de tijdelijkheid te bouwen. Dingen die makkelijk weer oorkes breken en die nou aansluiten op onze behoeftes. En die zulke folies die jou daar heel veel inzicht in. Van hoe kun je tijdelijk toch kwalitatief goed bouwen. Oh, sorry. Het krijgt iets te licht detailleerd. Het is juist al eigenlijk in die spanbanden net matten. Maar ja, dat is natuurlijk net hier geen funderen in het duingebied. En het heeft natuurlijk ontzettend waait. Dus dat ben ik echt de windvangers hier. Ik vind de achterkant mooier. Wat? De achterkant is aansprekender. Oké, maar wat vind je van deze man? Maar wat is zo bijzonder aan die achterkant? Dit wil je maar herinneren. Ja, nou ja, hier in het duingebied, herinneringen van vroeger, de campings op eilanden, die worden toch wel kenmerkt door de waartenten. Weet je wel? Die zus hier aan de achterkant is die vorm. En het geheel komt mij heel bekend voor, want ooit is op een wereldtentoonstelling van een Russische architect is voor het Philips paviljoen. Wacht even, het is een kreks van die Russische generaals, die hebben van zulke hele hege petten, dat doet die wel een beetje. Ja, misschien is die Russische architect destijds wel heel erg terug geïnspireerd geweest, omdat dat weer zijn jeugdherinnering is. En misschien die architecten die dit nou ontworpen hebben, is misschien de waartent wel hun jeugdherinnering. Een combinatie van de waartent en Russische generaalspetten. Ja. Oh, prachtig. In Zweden heeft in het bos heeft dus een boomhuttenhotel. En die omjouwing daar in Zweden, daar zitten ze echt maar van ja, er gebeurt hier niks, er is hier niks. En toen hebben ze die boomhutten. Lokale mensen hebben toch, we gaan al die kunstenaars vregen om boomhutten te bouwen waar mensen dan in kunnen logeren, als een soort met bed en breakfast. En dat is een doorslaandgevend succes. De hele wereld wil daar sliepen. En dat ben ik ding, dat is zo inspirerend, dat ik leuk is voor u om van te leren van wat willen we maar die Waddenkust. Wij natuurlijk net bomen, maar we zoeken bijvoorbeeld in oude gemalen of in gemaaltjes zoeken we hele mooie bed en breakfasten op hele bijzondere plekken kunnen maken. Ja, dit is wel heel mooi. Het is een Lietsboortje eigenlijk, hè? Die verbinding is dan mooi, hè? Hoe dat dan die twee dingen bij elkaar komen, hoe zo'n sluiting dan zit. Zo primitief. Schreeuwen Nick de Vries, die stier ik op oorlog en hij wil graag met u naar A Dinner with André van regisseuse Carina Croft, teksttoneel. Nou, hij had oorloren als bevezen op de tribune zitten. Er was een kamer in die stad waar ik steeds omheen cirkelde. Het was in de buurt van mijn lief. Ze wist niet dat ik soms die trappen opging. Korte verhalen ben het eigenlijk, hè? Die is toch voordraast? Ja, ik maak je ultra korte verhalen van 100 woorden. En daar heeft een nieuwe bundel uitgebracht, mooi die verhaal erin. Ja, de dingen gebeuren omdat ze rijmen. Hele spannend. Ja. Maar daarom heb ik hier net, dat was dus mooi hebben naar deze voorstelling. Waarom deze voorstelling? Het is My Dinner with André en het is gebaseerd op een film. En die heb ik ooit 15 jaar geleden gezongen.
En vond ik fascinerend. Waarom? Omdat het één teken is eigenlijk. Het is één gesprek, oorloeren. En dat is in feite non-filmisch, maar het is spannend. En die hele avond, maar echt waar, die hele avond krijg ik niet 1 keer de kans. En niet dat ik het de hele avond over had willen hebben hoor, helemaal niet. Maar geen van drieën die tegen mij zei, jeetje wat erg van je moeder. En hoe is het nou met jou? Alsof het niet was gebeurd, hè? En maar grappen maken, en maar lachen. Nou, dat trok ik toch helemaal niet. Het stik dat je bij de wierscore op Jesterooin spelen wordt, is eens 1 jaar lang parteer tussen 2 vrouwen die elkaar skoftlang net jongen hebben. In de rivier, dat zijn pikte was afgerot. De ene is de vrouw in Lutsen om haarzelf te vinden en de andere het bezocht thuis een bestaan op te bouwen. En ze vertellen het publiek en elkaar wat ze dien hebben, waarom en hoe ze daar toch nou in het leven staan. Een zuiver haast filosofisch beteerd tussen 2 theatermeisken, want dat ben het, van oorloren lang. Houd dat maar eens boeiend. Dan moet je spelen kennen. Ze hebben het in dit stukje over de problemen waar het beroepstheater op dit tijd mee te krijgen heeft. En nu is iedereen theater op zo'n triviale manier aan het herdefiniëren. Ik bedoel, ik ken echt mensen en die gaan naar stukken kijken waarvan ze echt een paar jaar geleden zouden die mensen zich doodgeschaamd hebben als ze die stukken überhaupt hadden gezien. Hè? Ze zouden denk ik ineengekrompen zijn van schaamte bij de oppervlakkigheid. En nu zeggen ze, het was eigenlijk best oké. Nou, dat vind ik ongelooflijk. Ik snap dat, ik vind die houding echt ondraaglijk. Want ik geloof oprecht dat theater heel belangrijk kan zijn. Natuurlijk, het zou geweldig zijn als de manier van kijken van het publiek nieuw leven in zou worden geblazen. Alleen de vraag is of het theater vandaag de dag nog echt iets kan veroorzaken bij het publiek. Nou, ik ben bang van niet, want ik ben bang dat het publiek zo diep in slaap is dat het moeilijk is om iets anders in het theater te doen dan al die oppervlakkige stukken waardoor ze alleen nog maar verder in slaap sussen. Wij vervelen ons allemaal. Het proces dat die verveling veroorzaakt zou wel eens een onbewuste vorm van hersenspoeling kunnen zijn die gecreëerd wordt door een totalitaire wereldregering die alleen maar gebaseerd is op geld en dat het allemaal veel en veel gevaarlijker is dan het op het eerste gezicht lijkt. En het is niet alleen maar een kwestie van persoonlijk te overleven, Alice. Kijk, iemand die zich verveelt, die valt in slaap en iemand die slaapt zegt nooit nee. Wil jij weten wat ik eigenlijk echt van jouw hele verhaal vind? Ik probeer namelijk ook maar te overleven, begrijp je? Ik probeer geld te verdienen. Ik probeer de rekeningen te betalen en de huur. Ik leef mijn leven en ik vind het fijn om thuis te zijn met Daniel. En ik lees momenteel Oprah Winfrey's biografie en dat is het. En ik heb ook een to-do-lijstje. En ik vind het leuk om dat lijstje door te nemen. En dan de dingen die ik gedaan heb ervan af te kunnen strepen. En ik geloof niet dat wie dan ook, wat dan ook, leuker zou kunnen vinden dan ik het lezen van Oprah's biografie vind. Waarom leun je niet gewoon een beetje achterover en geniet je niet een beetje van de kleine dingen? Ik bedoel, er is heerlijke koffie. Met iets lekkers erbij. Waarom zou je zelfs maar denken aan meer willen dan dat? Weet je, eigenlijk begrijp ik gewoon niet waar je het over hebt. Oh. Nou ja, ik weet wel waar je het over hebt, maar ik begrijp het niet. Hé, maar echt, ik vond het fantastisch. Oké. Ja, en voor mij had het nog wel een uur mogen duren. Oh ja? Ook. Ja. Dus ik was ook gewoon de tijd kwijt. Weet je wel, dat je niet weet of het nu 2 uur heeft geduurd of een uur. En het was dus 1,5 uur, blijkbaar. Ja, denk het. 1 uur en 30 minuten normaal gesproken. Ja. En wat was nou de belangrijkste zin voor jou vanavond? Moet ik even over nadenken, maar wat me wel te binnen schoot is dat ik maak zelf hele korte verhalen van 100 woorden. Ja. En de titel van mijn bundel is De dingen gebeuren omdat ze rijmen. Okay. En dat heeft voor mijn gevoel te maken met wat jouw personage dan allemaal zei. Ja, over het toeval. Ja, en de laatste zin van mijn bundel is toeval is de smeerolie van de verbeelding. En dat vond ik ook nogal van toepassing op jouw personage. Dat klopt. Ja. De man van Buoch die weer de hele week te zien op festivalterrein Westerkijn met haar voorstelling Ecomanie over eten en de pleeg van keurmerken.
Ecomani is een vegetarische, ecologische en hippe e-tent en wordt rund door 4 broers. Door regeljouwing en vangstquotering moesten ze de visserij en slachterij verlitten en nu is het tijd voor een nieuwe start. Maar deze culinaire vaststelling beleeft het theaterselskip Buog uit Ljouwert na jaren haar debuut op Oeral. Wat dus opvoelt is dat Oeral een keurmerk op zit. Alle producten in de winkel, soms zitten wat 3 keurmerken op. Eco en vers en weet ik het al, weidemelk. En als het een melkenpakket is, dan staat er op hoe lang de koe in het land rint. En dan wist ook hoe de koe jit en dan wist hoe de boer jit. En er was een persoonlijke bon met de producent van die melken onknopen of zo. Nou ja, dat gaat ook 4. Dus daar moeten we eens een keer even wat doen. Dus de complete gekte van de keurmerken. Ik ben Klaartje 69. En ik produceer 100% biologische weidemelk. En ik mag grazen tussen de bloemen en de klavers. En als 's avonds de zon ondergaat, mag ik zelf naar de stal toe, waar mijn baas, boer Teun, al klaar zit. En hij gaat mij melken. Oh, als hij met zijn gevoelige handen mijn uiers gaat bespelen en een ferme tik voor mijn billen geeft, dan geef ik vol overgave mijn melk. Ik spuit mijn melk in de emmers. Meer en meer. Oké. Meer Ja, en prima, meer. prima, helder, dankjewel. Het is een beetje absurd theater, maar je toch echt wel een moralistisch boodschap. Ja, we moeten altijd wel even een hype-peel eronder hebben van waar gaat het uiteindelijk om. Maar de meeste wel een meisje. Wat eigenlijk wel is gewoon dat als de volgende keer in de supermarkt steert, dat is dan gewoon even een uitings van wat is er voor voedsel en wat dost er mij en wat wol of net. Ja, dames en heren, Club Ecomani komt erbij. Over enkele minuten starten wij weer een nieuwe voorstelling. Goed, lieve mensen. Wees welkom mensen allemaal. Ik zing u toe in zing, zang, zoete taal over geneugten van het proeven. Ik kan wel aanschuiven tafel 3 hoor, daar is nog 1 plek vrij. Nee, hier geen lappen vlees, nog mond. Het is alleen het duurste duurzaam wat het is. U zult hier ecologisch groeien. Zij doen hier niet in oude koeien. In Club Ecomani. U bent de gast in deze. Smakelijk. Eet smakelijk. Zo, de kop is eraf. Ze moeten de chefkok zien. Nou, dat dacht ik niet. Nou, dat dacht ik wel. Hallo. Ik ben dus de chefkok. En als ik puur en eerlijk ben, dan kan ik helemaal niet koken. Maar lieve mensen, zou het alsjeblieft willen opeten? Ik heb 3 ton schuld, ik heb 9 kinderen en ik ben 16 keer gedotterd. En dat allemaal door die klerenkoppen. En er is nog een debuut, want voor het eerst acteren regisseur Pieter Stellingwerf en vormjouwer Kees Botman in haar eigen productie. Ja, dat is wel een pad. Als je zelf ook acteur zien, dus eigenlijk een stik binnen. Dat is ik net altijd makkelijk of zo, want dan hebben we uiteindelijk wel een eindregisseur handen. Mag ik het even zeggen? Ik zie alleen maar vorm. Ik zie helemaal geen inhoud of wat dan ook. Ik zie alleen maar buitenkant. Maar ja, het is farmgericht, het is weinig inhoud en het is net zakken laag. Dus dit is wat te doen voor mij. We zijn toe aan het stukje duurzaam vlees. Het heeft hier vrij rondgelopen. En het zat op een hele plek. Een voorstelling in het toilet woont door 3 vrouwen van de popacademie uit Ljouwert staat net in het officiële programma. Maar wie wil een groot succesnummer? Zijkwijven en kakmadammen. Ja, als u nu afstapt, dan kunt u nog mee met de voorstelling Zijkwijven en kakmadammen. We beginnen hier om 11 uur. Dat vinden we heel leuk. Nou, mooi zo. Vinden wij ook leuk. Ja, ik trek ze gewoon van de fiets af. We spelen over 10 minuten de voorstelling Zijkwijven en kakmadammen. Ik zou een mooie tijd. We gaan kijken. Hartstikke leuk. Ja, zeker. Laat na uw grote boodschap altijd voldoende dennengeur achter. Mocht uw voorganger dit helaas vergeten zijn, of is er onvoldoende dennengeur verspreid, dan vindt u boven uw hoofd het zuurstofmasker. Adem diep in en diep uit. Alles draait, zelfs het water in de plee. Laat me hier.
hebben eigenlijk een onderzoek gedaan door heel Nederland. Echt allemaal toiletjevrouwen geïnterviewd en allemaal verhalen overal weggehaald. En dat hebben wij dan, die verhalen proberen om te zetten in scènes. Waarbij we af en toe ook interactie hebben met de video en met de audio. Henny, voorzichtig! Henny? Ik zie een tunnel! Ja, daar komt toch van die bril van je! God, Henny! Pakt u alle uw liedboeken bij op pagina 387, lied 5. Vlieg weg, we laten je gaan, we laten je gaan. Ja, je maakt alles mee op het toilet, leven en dood. Ze vinden zwangerschapstesten, maar er gaan ook echt inderdaad mensen dood. Er was een man in Amsterdam die had al 2 keer iemand dood op het toilet gevonden. Ja, wel heftig, maar ja, ze maken alles mee. Voor beginnende theatermakers is het een hele tour om mooie voorstellingen op Oerol te komen. De dames van De Groeten hier mazzel, want zij kwamen Hessel en Tess van Skielgetjen. En Henno Savier een Liedse Oerolhit te pakken. Het is gewoon een verrassing natuurlijk, dat hadden wij niet verwacht. Nee. En dat vind ik voor die meiden heel leuk, want het is ook goed. Het is niet zo dat ze vol zitten omdat ze niks kunnen natuurlijk. Het is gewoon echt goed wat ze gemaakt hebben. En dat is, ik vind het ook heel dicht staan bij hoe Oerol ooit begonnen is. Weet je? Ergens bouwen ze iets op, ze trekken 20 man van de fiets en dan moeten ze kijken. Weet je? Dat idee en dat vind ik gewoon leuk. 1, 2, 3, 4, kakken, zeik, het geeft geen zier. 1, 2, 3, 4, dat kan allemaal hier. Koning, keizer, admiraal, 1 ding doen wij allemaal. 1, 2, 3, 4, pissen als een stier. Zij zit hier maar te zitten. Ja, voor 25 cent. Nou, meen je niet dat ik dat betaal? Moet je eens kijken wat een drukte. Waar die rij? Nee, hier. Je ziet ze gewoon lopen, ja, die bacillen. Het zijn hele leuke, spontane vrouwen. Vaak ook hoog opgeleid. Ja, slimmer dan je denkt inderdaad. Dus, en die doen het gewoon voor de bij of voor pensioen of extra. Omdat ze het leuk vinden. Ja. Kijk, het geld wat op hun schoteltje komt, dat is echt voor hunzelf. En dat is ook iets wat heel veel mensen niet weten. Nee, dat is hun inkomen eigenlijk. Ja. Dus, ik liep ook wel zo lang dat ik dacht, waar is zo snel even naar de wc, maar dat zou ik nu niet meer zo doen. Iedereen leest het, bedoeld voor jou. Jij bent mijn rustpunt, toiletjuffrouw. Dames en heren, mag ik nog even uw aandacht? We hopen dat u een fijne reis heeft gehad door mijn wereld. Leuke deze cadeautjes op Oerol. Ja. A cappella. Heel mooi, goede thema's en goede afwisseling tussen humor en gevoeligheid. Heel mooi. Ik vond het ontzettend origineel. Ja, het is iets waar we allemaal gebruik van maken, toch? Dus dat hebben ze heel goed gedaan. Het was helemaal spontaan en leuk. We kregen een tip, dus we zijn er meteen heen gegaan. En hartstikke leuk. Zo mogen ze heel veel dingen doen op het eiland. En dan nog even wat hoors, ontwerpster Henriette Waal die maken een mobiele waterzuiveringsinstallatie, annex bierbrouwerij. En ze stieren de hele week op een Zeediek. Welkom allemaal. Jullie staan hier bij de Boutenbrouwerij, buitenbrouwerij van Henriette Waal. Henriette Waal is een ontwerpster. Zij wil het transparant maken van het proces van het bierbrouwen. Hierin komt de pils en het tarwe. Daarin komt het zoet, of dit is het zout. En het zoetwater, daar vertel ik zo meer over, dat komt hierbij en dat wordt zeg maar gemixt, dat wordt verhit en dat wordt een soort van havermoutpap. Dat wordt verhit, daar komen de suikers uit, die suikers hebben we nodig en die suikers gaan in deze pan. Het wordt verhit, dus het wordt steriel en dan wordt het gekoeld met dit koelelement. Hier voegen we het gist bij en zeg maar de substantie die hieruit is gekomen en daar zit het dan 4 weken in. Glas omhoog. Proost. Je spuugt nog niet. Gaan we spugen? Nee, hè? Nee, we gaan nou niet spugen. Nee. Ze zei zich wel eens dat Oerol het festival van de leefde is. Nou, dan kan ik zo wezen dat de prins op het Witte Hinderdel komt. Maar daarom dacht ik ga naar huis bellen van... Ja, ik denk dat... Geachte jonkvrouwen! De witte prins op het bruine paard zoekt zijn prinses.
Tamara! Waar is Tamara? Prinses Tamara! Dit hier wat de kaartroute aanbelangt, het Oerl 2012. De afsluiting van het festival kun je maandag in Joert zien. Ik hoop dat je wat mooi genieten kennen hebben van dit fantastische festival. De kaartroute die is er in september weer, mooi oren en nieuwsgierige Friese cultuur. Bedankt voor het zien, en tot dan.